Hi guys, good news. I don't know if for you, but for me for sure. I will be part of Meerval Mania 2023, 3rd of 4th June. We can have a great chat about catfishing, and I will have as well a lecture, not only about catfishing, but as well about some big freshwater fish around the world. Take care, tight lines, and see you in Meerval Mania 2023. We rise and fall, we've seen it all, but something goes much deeper. Who we really are. De dag organiseren we dan ook om mensen echt kennis mee te geven over wat is nou de meerval. Hoe kun je de meerval nou bevissen. Je kunt het gek niet bedenken. Alles is er op Meerval Mania om echt een betere meervalvisser te worden of je eerste meerval te vangen. The journey has begun right now. Born from ashes, I will go. Hoi, ik ben Peter Rutte. 3 en 4 juni is Meerval Mania bij Fishing Adventures in Enschede. Op die dag ben ik ook aanwezig, met mijn bellyboot natuurlijk, en ga ik proberen het nieuwe meerrecord te vangen. Het zou leuk zijn als jullie er ook bij zijn. En misschien tot ziens. 'Cause the times are changing.